met Spontijn op FB. Nu en kan luisteren. Ori uit Paramuru. Goedemorgen. Groetjes vanuit Bernardorp. Ori. Groetjes uit Paramuru. Tanja Jubitana. Goedemorgen. Groetjes. En welkom bij FB Sipam. Prinsesinho Wit. Goedemorgen, zuster. Goedemorgen. En welkom. Groetjes uit Paramuru. Familie. We gaan het niet zo lang maken. Want ik moet ook nog ergens gaan. Maar uit vele verzoek en oproep van broeders en zusters ben ik even live gekomen. Voor tak naar de bra naar de sisa voor unu. Agrontori voor unu. Ja, velen hebben gesproken over die broeders die zijn opgesloten. En die een schijn, de gide was schijning voor 15 jaar. Ja, en het is nog niet uitgelezen wat ik heb vernomen. En ja, onze broeder Salman, die is binnenin. Wat we hebben vernomen, dat hij het goed maakt. Maar we weten dat de abekisom chimankeri in zee. Dus wat we hebben vernomen, dat onze broeder Salman het goed maakt binnenin, maar dat is niet voor hem. Ja, ze zijn de strijders en de warrior, die zijn gegaan voor ons. Maar broeder Salman, je bent niet alleen, we zijn met jou, we saptak je jere voor wie. Ja, je is spiritueel, de loon to you. We hebben ook al vele verzoeken van mensen vanuit de geschiedenis van Palmentuin. En Atori voor Frans Guyana. Over de Arawaks die zijn opgekomen. Voor Hassan Foudé Karinya. Die de betekende en zo. Ja. Maar wat het duidelijk moet zijn. Broeders en zusters Karinya's en de Arawaks. We moeten nu de scheiding dat we nu bij elkaar willen. We scheiden ons schrijven. Tjaru schreef kon wang en attenditie. Omdat hij deed dadelijk in augustus. Op moment dat de bakra me kufeti, je moet lukuyara. A bakra ome kon strijden naar ons schrijven. Before umiti augustus. Me kon hoor even a staf voor unu. Na ome kon waka en a spiritueel passie. Ja? Dus na mijn adres naar de broeders en zusters voor mij, voor Frans Guyana. En ook to de broeders en zusters die zijn reizen. Met een orwa eenheid. Een abba eenheid van ons. Het is heel erg belangrijk. Want velen van jullie no DNA politiek. En velen van jullie no saba shakeboard. No saba playadam. Ja? De politicus gebruikt de tribu Arawaks voor push den Karaib Guasese. Dus dan mijn adres naar de broeders en zusters Arawaks. Jullie zijn niet alleen. Amoni, anonoti. A uitbetaling voor amoni, anonoti, want we krijgen alles binnen. Sipam zijn de rechten van onze voorouders. OIT 169. Zolang we zijn ook verkeerd, gaan ze oproepen naar Sipam. Voor de organisatie, no accepteer Sipam. Ano erg. Maar a politiek, sape amos adres. Broeders en zusters, de Arawaks volken. Unde fossi, want today fossi augustus. 3 augustus, nou een belangrijk day. Voor Palmentuin. Waarom we roepen alle de Karinya. Voor we komen naar de Osso. Bij de bigisma ancestral. De voorouders bij midden schrijven naar een Palmentuin. Dat ben je pressie.
we komen kandra voor met ons schrijven. Lobby en vrede. Toen met ons schrijven naar Palmotuin. Uno brengt je nog. Uno bus schrijven toch? Na bokshai tom chinkasiri wam chimbiri sandef nyan sandef dringi. Was don taki over a verleden tijd over money. No na so money meere. Allemaal baseerd op money. Trouwens reizen om money. Trouwens kies aan money. Maar pe abo volkende. Dus familie, mi want chawam tis scheine kona fesi, want tis scheining, was schein. Isabi ta song is schein toch? Dat je luku de je sitak aiti de na song ai pireng ai konsunu, kolukunu. De aleng fadong, de je fira aleng. No unum de eni dungru. Fu en a dungru tak wa fight uns refi. A dungru wantaki, je do baka baka. Dat prasetak ai no amane si se do baka baka. Laten we even baseren tapu een grondrechten. Want if uno abagrong, uno man libi. No de man eisen taki. De want teki grond, de want teki a principe je gwa onti. De furu oorspronkelijk bewoners no abi gromoro fu prani. De pina de fitak jong. If mi no aba grom fu prani. Ne if mi no aba money na emisaka. A ove no furu. A kenda beslag say tak na noti. Famo nya, famo dringi, famo libi. Namo siki. Meku libi en vrede. Meku lobu un schrefi. Un ding was strijd. De man eko broikunu. En sa e charaneng. Want de blakka wang, de stoi luku. Isabito. De blakka wang, de krioro. Sa de na politiek. E shino ta he yong. Dat de ingi, me kasane kon yong. Dat de ingi, na de ingi. Maar wie zijn die Indianen die dat doet? Suma na de man say teken papiera tap aneng voor akribisi. Jullie moeten weten dat a waarheid voor a stam, a waarheid voor a maraka, nanga karawashi. Alamang abden kulturu. Alamang abden den yeye, schrijf a yeye atibron. Want furu voor den tribu, lasi, de ongolibi makandra. Maar en a makandra dati, a yeye e shitak sanego boom. Sanego boom brada nanga sisa. Palmotuin. Go helemaal achteruit. En nog erbij, desmasa tek Palmotuin. Nee, onderhoud Palmotuin. Desmasa tek abra Palmotuin. Nee, opo voor manifesteren wansang abra Palmotuin. 2 mei wansang ko gebeurt taki. Brada kondede. De mitwantu brada tai hori. 6 michiden bakra. Na eni wet santi. Mitak van de bakra disi. Na spion. 6 michi a vrouw. A bakra vrouw san zogenaamd belibi na ingimang. Die defe na ingimang defe ne tai hori toch. Pa bakra vrouw de. Dus mensen. 6 mi go en wet santi. 6 en a bigi fu a yeye chami. Mi shita ki wet santi. De man de wet santi, de spion de wet santi. De man e rij, de bigi, ka de bigi sanja, de truck, de man juko en het sabana. Mi knap luku de man mi film, de man tak jong sang, de spion doroja. De srefesi fu de man disi toch. Na de srefi man disi. Geisel, de Ingi, fu Peru, Paraguay, Uruguay. De man stempel tatuage gi de man. Stempel buru, maar de man pi de man pi de Ingi ede. Dat de man stempel de skin as tatuage. Dat de man mek bekena grond taputak de man datina. Fale rebellion. Dat de bakra en mek de Ingi. Dat hij de man dat naar drugshandelaren.
O men neng de man kisiko en a rizo. Furu man bigi vrede de man. Maar de be man doen. Na de go schuilen. Na een dorp weer Santi. Maar aye betakeng bato. Aye betaki extraterrestre komen en weer Santi. Aye be sorun taki. 2004, 2007, 2008, 2010, 2012. Na so me herhalen nomo. Me herhalen nomo. Maken jullie klaar. Extraterrestre komen en weer Santi. En de man bij de weer Santi. Maar hele tijdje. De man long ewe santi. De uma mek seksueel na de man. Traman lip de vrouw. Tek bakra vrouw want de wan bakra to. Bakra. Asref bakra dati. Sabe rigeri ewe santi. En a fu seperu en a fu kayen. En a fu januari. Saptaki a ingi masa we shidape. Nanga kot ede. Amandat be de januari. De sma sabelek jano. Furu de ingi sabelek yano. De wan say shaman sondro ede. Na ewet santi. Omdat jutranga yesi. Mekwe shideng. Want a spiritual be barun tak onom. Chaden go ewet santi. Opon ai. Umus be pou de mandat langaten uit wet santi. Fos aburia be konsa. De man sabe de wet santi waren alleen mas piona. En nu waar zijn ze? Baka 2 mei, waar zijn ze? No one man je waka ewe santi. In eshi no one bakra. Waar zijn ze? Pa bakra fraude. De kise man toch a man tai hori. Maar bakra fraude no fening. Laten we toch even eerlijk zijn. Terem tjuwe bari. Ino prakse tak na wam tjuwane ye lafu. Asan sadrabe. Efumbe arki na yeye. Nou aibo opo. Die de atori be contacti extraterrestre ewe santi. Familie, me conocer un srefi. Maar poten duidelijk, maar drukken duidelijk. De Arawaks en de Caraïben. Be fit na un srefi. De bigisma. Na tuuma. Tja vrede kon. En a vrede dati. No tekenen in Zuid-Amerika. A vrede dat die tekent dat wa in wa eiland. Wa mama bere sabe zwanger. Wa kribisi vrouw be zwanger. En a zeven arwaka vrouw sabe dina liba e sungu en boto. Dat de toesma dis tja vrede kon. Dus a grond tapu ano manengro draaiing. Na umasmau draaiing. En mo tan herhaling. Tak so langa a uma karinya. No teken presi. Me duidelijk in. Ano NDP. Ano NPS. Ano de nieuw partijen sekong. Ano VHP. Ano ABOP. Ano de mandati. Want if a yeye wani. Ay tai de hori. Maar omdat unulik oorspronkelijk bewoners. Ay roko mee na de man. Mek ishi a yeye no man tai de hori. Want if a yeye tai de hori. A yeye o tai yu hori ook toe. Na yu heer geslaagd. Dan aso baka makandra yo dede. Baka makandra o freitunu. Kukuluta. Uno me grap na kukuluta. VHP. Asab seide a challenge poti na palmotuin. Laten we even duidelijk zijn. Aan een scheiding, maar naar waarheid. Maar kan de voerus maar normaal begrijpen, dan wil ik die waarheid zeggen. De man staat in de organisatie. De Arawaks naar de Karinya. Zou wij teken papiera. Want unom denk je dat toen teken na tramaneshi. Un tramaishi. Want ons strijden naar activisten. Door acties sana de sanse gebeurt. En te de sorry taki na ingi teken. De je shide nen dape sa teken. De we shide sma sa teken de papiera. Dus mensen. Voor mij qua lange gebeurtenis. Want terug gebeurtenis. Want we meegrap naar dede. We meegrap naar de bevolking. Kom ik in chateau. Kom ik in chateau.
Meku respecti makandra. Meku lobby makandra. Meku lobby makandra. Meku kar a lobby kong. Leki fa karinya. Nanga a vrouw betekent a vrede. Voor beetje vrede kona umindri. En a vrede dat die. Be gebeurt op a day voor a sabbat. En abede nanga de Joden. En a code voor a vrede die de karing Saba yo. Me herhaal al code voor a vrede. Voor a kribisi nanga a Arawaks. Minota klokono. Omdat voor den Arawaks vrouw. Sadena collectief. De tegi mi tak dek anolokono. Dus er zijn heel wat tribus Arawaks. Je hebt tribus Paliku. Ze ook Arawaks. Maar ze zijn heel lokono. En toen weet dat je abra den tribus. Uno poti 5 nations, 6 nations van Frans-Guyana doen. Is scheiding brengen met de andere volken. De biggie one voor Fransé. De biggie man. Me aprespecti den tushi. Me aprespecti den grandma. Nanga den grandpa. De sma dati toch. Na de esegi mi. En me aprespecti den. Lanti no kopote anu nam tapu. Wan lanti anu no rein. Na mi bigisma anu rein. Den bigisma dati. Den no lobby afraga. Sameki. Na in Frans-Guyana. En aan media. Voor Frankrijk. Bestel een vraag. Dat een brada. Mokadening na Christophe Pierre. Na een grandpa sakodede. En wat media. Na een actie den vragen. Taki. Den biggie wang. Keur afraga af. Maar zij de keur afraga af. Omdat afraga. No skrifi kara ip ne tapu. Afraga ne tak abra kara ip srefi. De ma wasa kara ip gwe. A arwaka wanteka ede. Mano manteka ede. Die ago teken a onafhankelijk in Nederland. Na sa konu aksing. A konu aksing tak welke stam ben jij? Na pika konu. A koningin. A ben een vrouw. A pika koningin taki. Hij is een Arawaks. Na koningin piken bakataki. Maar waar is die origineel stam van Suriname? Nu praten we over Suriname en Frans-Guyana. Da man, wat fos amang fos a koningin, haar a stam ging, na koningin accentaki. Waar zijn die originele Indianen van Suriname? Da man, ano sabi toch, hij weet van niets, hij is onschuldig daarin. Daar dacht maar, ik ben die origineel, ik ben een Indiaan. Suma sabato dat. Da koningin tegen bakataki. A pikent maar welke stam bent u? Im leesi om in leesi a koningin aksing zo to stam na u. En die apiki veel rustig mooi. Want a buku de toch? A stadje de. A onafhankelijk stadje de. De bigisma be aben toch? De Caraïben had het. Ik heb het gelezen. Samay takja. Ano sasma foteri. De gimeng. Mi lezing. A statut voor onafhankelijk. En wat zegt de koningin? Waar zijn de originele volken van Suriname? De eerste bewoners, de oorspronkelijk. Want een arme man, besaptak in de oorspronkelijk. De koningin tegen taki. Wonen er nog Caraïben in Suriname? Wonen er nog Caraïben? Na akribisi moest men teken als statut. Da man piki. Er wonen geen Caraïben meer in Suriname. De blanken hebben een groot genocide gedaan in Suriname. Waar er geen Caraïben meer zijn. Mina kashurumi echten na Ingrid.
Mijn voornaam is Ingrid. Mijn naam is King. Mimotaki, if u want jera waarheid en u want chamiga rechterszaal, dan ben ik klaar daarvoor. A koningin tegenman taki, de oorspronkelijk die deze statuut moet tekenen voor onafhankelijk, zijn de Caraïben. En die amantaki, ze leven niet meer en ze zijn niet meer in leven. Abakra kir alamala. Da bakra meki amanteken a statuut. Dat is de waarheid. Als er een statuut disi, oko ena anu voor den Caraïben, na die de kribisi sitak mata, bigi kisi nyang uit Nederland. Want nou, de tekenen onafhankelijk. En die onafhankelijk teken, dan de koningin voor Nederland, ogo ginyang na wan dorp aan een mata. En mata, bigi kisi nyang voor Nederland. De Caraïben hebben niets gekregen. Dus, mensen, mij roepen op, uit voeren voor de smassa belmi. Deze de Lano Bouterse geef de Arawaks geaccepteerd kwam inheemse. En zelf in zijn mandaat heeft hij de Javana ook bijgezet. Hij heeft ook de Javanen bijgezet op de dag van de oorspronkelijke bewoners. Maar no amano sapsamantaka datum. No amano magi als symbool voor a datum. Wat betekent 3 Augustus? Wat betekent 6 Augustus? 5 Augustus? A 3 Augustus belangrijk. Wat betekent de 7, de 8 en de 9 Augustus? De 7 en de 8 en 9 Augustus. De man om een poering. De no sabing. Omdat een leiderschap voor Amandisi. Sagos don e NDP. A wakana de ingi mindri. En ayere furu. En asabi abra ingi. Welkom, welkom Oostburg. Redman Faya, welkom. Dus, welke statuut, in welke tijd, in welke plaats van dit? In Nederland. In Nederland heeft dit plaatsgevonden door Alicero. Man. Alicero. Maar wanneer ik terug ben in Mahuri, kan ik verder gaan. Als dat statuut naar mij. No, laten we eerlijk zijn. Nou, om mijn jaren sipam etaki, vanaf 1996. Ik was niet bekend. Cellulair no bede, telefoon no bede. Ja? Want politiek man bes dong. Tamandat be du hogri. Grontapu no ben sabi. No fei hape du hogri. Grontapu sabi. Sa fei hape du. Maar want politiek man bes dong. Terwijl de bevolking voor de ingi in het binnenland. De sabi. De busnengere wan, de sabi. Abrasam wan taki. Ja? Unshi dede na unfesi. Wij hebben doden meegemaakt. Unshi fete, unshi oorlog. Wat wij hebben meegemaakt. Toch? Wat wij hebben meegemaakt. Una de echte strijder. Una de echte warrior. Want Tukayana kibri omen people. Tukayana no konf kiri. Tukayana konf tiri. Tukayana konf tiri atori. Maar voor kon tiri atori, moet besori asi voor a warrior, voor een voorouders. Groetjes uit Coroni. Welkom Robin. Goedemorgen Jenny Prado, Ursula Watamaleo, Blessie, Silly, Milan, welkom. Dus mensen, isabite bigisma bari imyere. Na ometen de bari, tak boy, teke rustig boy. Boy no kiri de ingi, boy luku de ingi.
Boy, luku se kadugi de ingi. Na sono mo de baring. Ma amano denki fara. Tako sondu. Dus, mijn herhaling. Wij gaan een feti. En me bigi kaden kara iban. Unos don tapun presi mek trawante kun brede. Mek trawante kun grong. Want jullie zitten maar te kijken en te klagen. Un stop klagen. Un stop kroetu. U kom kandra na Palmentuin. Alla mang sa wan giwan taki. U kon na Palmentuin. Augustus. Palmentuin af de ingi. Dus Augustus. Palmentuin na dappen we met ons schreefie. Het is al 3 jaar terug. Zo'n beetje met ons schreefie naar Palmentuin. Palmentuin nooit schroto. Nooit Palmentuin schroto. Alichero is van Biggie Poike en een nageslag van de Cariñas. Dit klopt, want hij werd namens de NPS gestuurd. Het was geen NPS toen de tijd, hè? NPK. Het was geen NPS. NPS na later, Sani. Nee, het was geen NPS. Nee toch? Nee, aan de andere bevind van Finishan, hè? Nee toch? Nee. Nee, aan de andere bevind van Finishan. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Aan de andere bevind van Finishan. Abede in het tempo verrier, hè? Pengel, hè? Nee. Helemaal niet in die tijd. Ja, sisa. Suma scrive Yvonne Biswana. Nee, is geen Yvonne. Want suma scrive asa John Pogwe. Mina denk suma scrive. Ja, namen zijn bekend. Olivia Biswana. Ja, het is een bekende statuut. En in die statuut staat ook geschreven. En als mi lezing, mi kiezing, mi moest betekenen door. Mijn jara statuut tanami. Mi lezen, mi moest betekenen door. Dan lezen statuut van onafhankelijk. A origineel begonnen den Caraïben. Dat moeten ze weten. A politiek praxis tak abe kisa origineel. A bakra respect a kribisi. Srefi a arwakano kiseng. Na blaka ingi. Den blaka ingi kiseng. Dus. Er staat ook geschreven in de statuut. Want we kan gaan zoeken naar Nederland. Want noem je in 2007. Die verandert als statuut in elke 50 jaar. Als statuut ook kenki. En daarom ben ik dankbaar dat de Caraïben hebben gestaan. Die de Beshitaki. Den bakra en bigi chanyan kapot na mata. Dat de kribisi stel vragen. Wat is gebeurd? Wat is er gaande? Dus. Dat a papira bedoro. En a papira beschrijf je ook toe. Taki. Nederland. Taki. No wan tratal srana num tak no wan tratal. A tal sa srana mustaki. Was a tal fudeng a kolonial tal. Nanga as a tal disi sa metakja. A tal disi ano srana Tongo. Het is de Amerika Tongo. En het is a politiek karin srana Tongo. Sabi de negers, Karin Sranatongo. Het is geen taal van de negers. Het is de taal van de Caraïben. En die nengre de Afrika kamiten, bedoro, in Srana in Zuid-Amerika. Dan zijn ze samen, de comité schreef na jaren, dat de op een groepu, leg van je abitu kayana, dat de op een groepu, na groepu dat de kare Amerika. Maar awan betekenis Amerika. Abede ama, Amerika.
Abedewa Amerika. Van betekenis. Dat de man vertaalde in 1948 of 1945. Daar Sani isabi toch. De Nengre Kosdong. De man draaide Sani. De tak ja Nengre Buku. Johannes Kind tak na inschrijf aan Buku. Isabi. Daar Sanko veranderd. Heel wat dingen zijn veranderd. Dus de man vernietigt de Caraiben. Dat de fight tegen de Caraiben. Dat de no pot den kribisi ne no wan presi. Dat de oppa anem van Arwaka. Het is geen jaloersheid, maar het is de waarheid. Dat is de biggie wang. Mi wan mek de biggie wang at die rust. Daarom ik ka den Caraiben. Unos don krutu krutu. Maar u oppa. Mek u roko makandra. Caraiben zijn tranga rokosma. De roko tranga. De prani. De roko tranga tap de domein of ding. Arawaks ook toe. Arawaks na onti man. De man dat loopt gwa onti. De go soet meti. Chameti kong. Ser meti. Daarom roko makandra. Want te gwa onti. Na akribishe mit en abusi. Ta akribisi go na grong. Na en saba en pepero watra ye bay. Je shifa welip makandra. No meki a politiek kon praten nu. Sinds 1948 a politiek e praten nu. Nanga politiek e praten nu. Uno man bitu srefi. Prati. Uno man bouw a fundament. Zo mus bouw. Uno man bouwing. Omdat a politiek e praten nu. Mensen. A statuut voor onafhankelijk van Suriname is ondergetekend door een inheemse man. Voor een bevrijding kon naar any Sranang. If een man dat nou betekent en een Caraïb nou bij aanwezig, dan Sranang bij de onder Nederland ete. Na 1975 dat Suriname controle en onafhankelijk. In 1975 dat de Caraïben in april 1976 de Kribisi oppo dat de actie de Hollander voor de immigranten voor de Chagwe. O de a tweede lezie dat de Caraïben bij actie de Bakra neem jullie immigranten mee. Na libi mi kondre. Dat de Bakra bij bigi chade kuligwe door orde van de bevolking Caraïben. Na allemaal bij gwe naar Nederland go pina dape. Terwijl me bigi klagen. Tak den Sranam be switi. Ze zijn daar gegaan. Die moest bij de allemaal bij de wan usine drapen naar Nederland in Europa. Fos de beko abenboom. Fos de beko abenboom. Want akribisi be mek abakra fos tantaki. You make one traman teken tap mining. En ik ga jullie wat zeggen. Akribisi aan een jugu people jare. Akribisi toch, na oppo arme, a onvang alamang. Ishi paraliba, na dape de bakra be poti de nengre, na eni hokjes, leki keskesi en wan hok. De kribisi kong, de verloos dem pour uit a hok, na para. De man die si mopo fu para. De man die sabe de dape be mopo fu Frans Guyana de kona para. Na fu para sei, dat de man gwe na koroni. Na so de ko prati, de kom da friman grong. De man kona friman grong. Caraiben na opa armo. De opo ding. Iedereen a ontvang. Maar na nomo, die de man ne respecti ding. Mekishi de opo baka 2 mei. Voor a grondrechten. Na 2 mei, de opbaka voor go kruto voor a grondtori. Sa ano voor ding. Sa na wa inheemse man teken gi a kondre. Dus mensen, a kondre, nos don tape igi rechten. Na you teken, met a kondre, stemmen rechten. Dat de rechten sa de man stem. Dat de gebruik als schriftrechten dat hij voor Lombaka NDP leider. De pot rechten. Unoma fight a yeye. Ta yeye bari wang. A bari tu.
Abari 3 and I love you so furu, I love you. I give 4 finger. 5 finger. You know arking. Da isap sa ingi taki. Da ingi tak na mo pot mis pikri. Da mek ayeye duen roko. Alaman trowe de ingi. Alaman fight de ingi. Den kisa statut voor draaiwan politiek. Dat de massacra a eerste bewoners. De massacra a oorspronkelijk wang. Omdat die kukuluta no wan du hogri. Want if kukuluta be wan du hogri. Na abodwena palmetuin. PDB pot en piramide. PDB pot a statut feng. Maar lek fa ayeye bari toch wang. 2, 3, 4, 5 finger. You know what yere? That will make you will make it tiri. Kribisi une taki. Maar dis lazy. Me kaden kara iban. Uno tang krutu. Opo ko makandra. Me ku forsta srefi. Palma tuin af unu. De man was sroten gunu. Dus massa moest tak abra palmotuin. Ze kunnen niet praten, want ze nemen geld. Na unulik activisten, militant, strijders, warrior. De omzoren visie. Want na unu. Un rechter. Sa de man eurokone en tapu. OIT 169. Mi bigisma gwego poteng en astemme ja. Na in Suriname 1675. In 1830 abedea origineel ete. In 2007 de man kenka a rechten voor de oorspronkelijke bewoners. Omdat de denki taki de moxie de ingi na ala soort volku kona wang. Dat de kari de inheemse. Broeia ding. Prati ding. Dat intussen de inge vet na de schreefie. Dat de man verander de rechten voor 1675. Dat de veranderen naar de pot de Egisan sa de wan. Maar OIT 169, na drape abusis to begin. Na en na eerste lijn voor abusis to, je be abi familie B. Familie B, isam sawantaki B. De nengre saben fufuru, de honing, voor den Caraiben. De Caraiben hadden honing. Dat een nengre disi, ben doro, dat de ben fufuru de honing, voor de Caraiben. Dat de man die si trombusis koutu, dat de man die si be wan biggie play, geweldig man, tak ai, de wan tapus kreki de ingi, wan tapus kreki de bevolking, de na amang. Deze mensen zijn de familie B. En dat maak je met herhaling, taki, de Caraiben, anolek van bakra maak je verstand dat de Caraiben zijn kannibalen. Akribisi ne kon zomaar. A Caraïb e opo kontashi tak no, mim opo, anobumoro mim opo. Die de opo, de gona onverwacht. Mi volg a video, go volg a video baka. Pe afro moest be knapu se de strijders voor een. Afro knapu lek Seelanti. Lek Seelanti a knapu. If you no supply a politiek, dan je nom gooi naar politiek. Maar blijf op jouw rechten. Het probleem is die, alle de politieke sakos doen, den profiteer naar tap de boslandbewoners. Suriname is niet een arme land. Suriname, anwa potikondre. Uno tak abra a gudu sa sranang abi. If you nou een president voor a kondre, en dat is gebeurd, in alla kondre. Ano a gudu om mek a vrouw a bevolking, de go to de sanati, om mek a bevolking libi. Na a lobby, sa yo chat in a politiek.
Liefde. Lobby die a people. Lobby. Van me zorgen mi people. If na 50 miljoen people in Libië in Stranang, dan moet druk aan money. Ai. Dan moet druk aan money toch. Moet druk aan money voor 50 miljoen people. Want no na money etaki. Mi wan adres na desma se teka money. Tego na desma de giu, we teka voorbeeld voor awang Frankrijk 250 miljoen euro. 250.000. Kom schrijven. Leg vast schrijven op papier, heb ik me maar lezen. Frankrijk geeft 250.000 euro bij de oorspronkelijke bewoners van Suriname. Dan moet ik je volgen. Hey, mensen van hier in de centrale bank. Drapen na uno wetak OI. Meki gunu 250.000 euro. Druk en gimme. Tamara me koteking. Dana hernet yo yere. Machine is druk door me. Money druk. Heel papier money druk. Mensen, worden jullie wakker? Suriname, Sranang wan pina kondri. Ayeye din Sranang. Palmentuin is van ons. Heb ik alles gezegd. Minotak Allah. Palmentuin. Ik heb over de Caraïben gesproken. Ik hoop dat de bigwa de atitiri. Maar u moest komen kandra. U moest stop klagen. U kon wis u kon asipam. U kon taki. Alles maar sa wan taki. Mek grond tapuyere. Sa wan taki, sa wan gi. Oorspronkelijk bewoners voor OIT 169. Mitak over de Lokono. Ja, uno mantak abra furu fudeng. Want if un saba a tori fu parachute. Parachute, bijna de me kieren ook toe. Parachute, we kaden mandat de familie para en de familie shutu. Abakra prat de ning, abakra kenki de ding, abakra verder. Mi echte ning na Aliba. Alabo. Mi echte ning na Alabo. Mi echte ning. Voor mi grandpa, commit mi pa. Mining na Alabo. Ma bakra king. Abakra king. Dus na bakra, die ala de stamo, sabe de konup ching, dat de kade de king. De wij, de Alabo. Dus ala de man is nen kinki. Zo no tak ete fit. De tak abra fit zij reizen. Fit go naar Nederland. De bevolking no jere sa agodu naar Nederland. No man no confess den people. Ze hebben niets gehoord. Ook de kapitein van Wesanti. En ook mevrouw Edith Orban heeft gereisd met hun. Naar de boskopu samkis in zee. Maar we hebben niets gehoord. Ze hebben geen communicatie gebracht naar de bevolking. Ze gaan doen naar Nederland. Ook die hebben reizen naar Dubai. Die no communicatie naar de bevolking inheemse. Ze moeten stoppen op naam van de inheemse rond te reizen. Dat naar de boskop voor de bigiwang. Die moest reizen tap aan voor de ingi. Die stop kiri de ingi. Uwani un grondtori baka. Uwan ala de rechten voor sa a politiek voor furu. Uwani baka. Uwani un palmentuin baka. Uwani de leiders voor sa den kiri. De moest boete voeding. De moest kies de strafu. VHP na abop moet opgesloten worden. Voor de kier de ingi brada tapu 2 mei. De lezi was zogenaamde straf voor 15 jaar. Als dat hij moest go naar abop na VHP. De brada voor 2 mei moeten op vrije voeten losgelaten worden. Metsel. Zade ook toe inning, wan strijders, wan militant. Zade behoren wegens die abe strijden, abe milite na Pikin Sarong. De be gwenanga a jonge heer disi. Alla de man disi moeten op vrije voeten gelaten worden. Na de taki voor de bigiwang.
heb ik alles gezegd over Bernard Dorp. Bernard Dorp, nou een bekende trange dorp voor de Piai Kondre. En Bernard Dorp is een bekende dorp bij de Biggie Wambego, Bakadim, Opa Taweru, bij Oppo Bernard Dorp. De familie voor Taweru en Libi ete, dat kunnen we vinden nog in Bernard Dorp, in Sawariweg, in district Para. Dat we hebben de Pauyali, Bakateng, die Opa Taweru, bij Oppo in Tampresi. Dat in Taweru, de Cornelius Kondre Wang, bij Sakago Libina en in Bernard Dorp. Deze zijn woorden uit mond van de oudjes, de ouderen. Want Biggie Wangoros toe, sabetak furu abra Bernard Dorp. Niemand wilde gaan met Opa Taweru. Taweru besuku wan groepusma, fu bego Libina dena eni Bernard Dorp. En noas man be wango na Opa. Telek Opa Sweko, bekende Opa Leo Swedo, bevolg in voetensporen. Daarna had je de familie Lasso. Ja, en mijn tantes allemaal de drape, de Pauyali. Maar die Opa Taweru, we waren op in dorpu. En abe sukusma, voor begona nga eng mopenak na Paraliba, na Bisri. De man be wan gona nga eng voor go opo akondre. En akondre disi sabe opo be abi wan piai kampu. En a piai kampu dati ene misidong. Na dape de pot mi bangi, gimi mi sidong, na de grandma, de dat no dalibi morot, uma telma, den kumara, de jubitana, de bigisma dis no dalibi moro. Ja? Dus na so, mi be kis mi bangi, na mi ceremony. Voor opa Basha, mi be mag lezen als statut. Voor mi grandma, mi be mag lezen als statut voor onafhankelijk. Dus massa bego tekening. Dus mensen, mi moxie even konan wang, omdat u nap ting. Dus massa de tegen, den koiri voor den smassa gwe na in het buitenland. Dan moest op een makandra voor go manifesteren na fest den bureau. Na fest den kantoro. If you know de eens taki, fest ei handel. En aan de handeltapu, aan regels, naar de wetten voor de oorspronkelijke bewoners, dan heb je alle recht voor profits. Dan mag je gaan manifesteren. Ja toch? Als je ziet dat je een briade in fits, dan ga je bij hun, dan neem je op met hun. En als de je ziet trangen, dan heb je je rechten, zij moest doen. Dan denk ik, dan lees je alla sani, mijn hoofd dat mijn frigit sani. Dus mensen, goedemiddag iedereen dat me nog gi odi naar de wansa me nog gi odi. Welke statuut, in welke tijd, in welke plaats van dit plaats zijn en namen bekend. Het zijn in Nederland. En opa, Basha had ook gesproken over Elisabeth. Je had Elisabeth 1 en Elisabeth 2. Ja, dus deze dingen zijn Nederland. Maar de liggen, de Nederland kono, de liggen vallen. If je leest dat boek voor den toch? Dat de kinky de sani alle 50 jaar. Alle 50 jaar, dat de kinky de rechter, dat de praxetak de kribisi dong. En de nepot de Caraïben nergens hoor. Nergens zetten ze de Caraïben. De nepot de foto voor Seperu, de nepot de foto voor Kayenti. Zet nergens. Bernard Dorp, ano Bernard Dorp aning. Cornelius Kondre, ano Cornelius aning. Ja, ama abakrama na yel nga fin futu. Yung, nade di inde ingi na koten futu. Na nga bakrama sa ka Bernard Dorp. Na mira umbe pota pa bangi fu mira be jukembela. Tak nooit mora be drai ko Bernard Dorp ko tak Bernard Dorp is mijn naam. Na so de man kies de oorspronkelijk bewoners. Dat drapi je shitaki. Lek van de tak de Caraïben waren kannibalen. Daar zie je van hey. De Caraïben heeft iedereen met open armen ontvangen. En daarom, die de bar, a politiek man tak, neem het rustig met de Indianen. Luku voor de Ingi. Go luku de wana dena stamp futu fuja. 1 leesi, 2 leesi, 3 leesi. Mi kon bigi. Vanaf 12 jaar mee jere.
Vanaf Afeti. Voor Tukayana, of voor een strijd voor Tukayana bouwt naar Bruiswijk. En om niet te vergeten, Atal Sawetakja. Het is geen negerstaal. De Nederlanders hadden gezegd van, Suriname moest totaal. Een koloniaal taal, dat is Nederlands. En Atal. Voor akribisi. A blaka ingi, de black Indian. En dit was het. En atal disi, aan Osranang ABD. Na Maturi. En dat vinden wij in Frans-Guyana. En zijn ze bijeengekomen, de stammen, alle stammen zijn bijeengekomen. En daar hadden we de Saramakaners. We hadden geen Paramaka, we hadden geen Okaners, we hadden die anderen niet. We hadden de Saramakaners. Ze zijn bijeengekomen naar de city van strijd voor Goyepi de Wang voor Noord-Amerika. Maar daar, Amerika ben ik. Amerika. Maar die originele naam staat ook geschreven in Google. Hè? Misschien Google abdenen dat toe. Maar die originele naam van Noord-Amerika, van heel Zuid-Amerika, geeft iedereen. Het is bekend. Dus Amerika, nou een strijdergroep, Amerika, nou een strijdersgroep, zouden stammen bij Kona Wang voor Gofeti, voor Jep de Wang voor Noord. En laatste feti voor de bij de 1890. Ja, dus mensen, ik ga jullie laten. Ik hoop dat je begrijpt me, want dan even snel, taki. Ja? Dus, wie zou want doen? Brada kise, die afro kostdom. Mi betekent dat afro zou kostdom, no man draai a kondre. Afro zou kostdom, no man draai a kondre. Den bakra ofal aan baka. Dus zou moest doen. De leiders en de strijders, de activisten, de militanten. Om abi recht voor mij te schrijven. Voor onderhandel. Omdat die de bakra, de setwan kwam feti komi nu. En a feti, ook moppen vanuit Georgetown, komi Stranang. En Frans-Guyana is erin. Brazilië is erin. Suriname, Brazil. Dus Georgetown, Suriname, Frans-Guyana, Brazil. Dus, wat vind je ça? Hoe kan ik kondre baka? Omdat we liebe en anu voor de demonen. En de demonen zat ik kondre. De denki taki, de teka kondre en de anu. Ze zijn met minosap sotu mafia voeding. Dat de praxe taki. Suriname is een verloren staat. Suriname is een verloren staat. Nee, wij zijn nog hier. De blanken hebben een groot genocide gemaakt, gepleegd, maar we zijn nog hier. En daarom moet komen kandra. Arawax, stop nog. Stop na een aanstoot. Tegen we Arawax kondre, want dorpu. Oh, actually, na zo toe ingi na you. Nou, ik ben Karaïb. Je bent niet welkom. Matami no shasa nati mi grow mi wakana matami no shasa nat na mata. Asanis mi no mek me na mata. Mata was ook open. Ik heb het niet meegemaakt dat je door is. De biggie acties soort volk naar je zo die. Nee. Dus desma zou een pot de eigen wet. Zou een discrimineer. Zou een profiteer want ano euro kodape. Is het toch? De man met een roko. Na den olongo zogenaamd taki, Arawax, mensen waren in zo, waren in dit, waren in dat. Hou jullie op. Waarom zeg je niet de oorspronkelijke bewoners? Die akarinya goroko, sakarinya taki. Akarinya karyu bij. Akarinya karyu Silvio van der Piel. Hou jullie op. Hou jullie op. Ja? Stop. Doe aan stoot op den kribisi. Want
Unetaki un tiri. Maar te un kong, no wama no ma horu no. En toen kong, dan wotaki, ze zijn de Caraïben. Hou jullie op. Afet gedoe. Nangasan gebeurt 2 mei. Hou jullie op. Kondre ne pina. Tensi tak man kondre pina. Da a politiek leider no boom. Want if you have 50,000 people na in wan kondre, dan ap mi machine, dan mo stempel $50,000 of SRD. Dan satak alamun, mi people must have money fu akan go en awenkri. Want dat so de potento, de pota system voeding, tak dem go bij den Chinese nyang. Want ze hebben met de Chinese getekend. Ze hebben een contract met de Chinese getekend. Voor de kan zeer de sangi den people. Voor den people kan kom verminderen. Dat de kon kies sukrusiki. Hoge bloeddruk. Kakon. Ala de so siki. Sa den de wenkri. De soft sa de meki. Ungo controleer de soft. Nanga sa de soft e meki. Koula. Fa de mek den koula. Fa de meki de meti. If ano libis ma meti sref de dape. De corner beef. Ala de sanat sa wenyang. Zo mensen, ik ga weg. Mensen, ik ga weg. Dus, mi waka tijdens mi propaganda, die mi politiek leider, Lukenja, mi waka alamang. De mensen het tak naar mi go, mi ask dem de kapitein was niet thuis. Ja, mi sorun tak abalobi. Mi mano dalibi moro. En mi kisa lobby mimma. En mi prata lobby. Mimma be de wan grown vrouw. En a gimeng en blessi. Mi no be lop grown roko. Maar mi grow en a grown. Mi prani den bep ching. Mi griti saba. Chaka, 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 chaka. Tap matapi, matapi, me nak matapi. Baka saba, bolka stripo. Goy na busi. Kot bonki tiki. De kuli e kon bay fugo prani. Haar fekaren palo. Mensen, bouwkampu, hadden wiri, hadden de postu voor de bigisma bouw den kampu. Ik heb geleerd van mijn moeder, van mijn overleving. NPS-ting, dat we deden in een foto, aanpassing tijd, om mensen mij deden in een foto. Om hem tien in een hospitaal, de poepa broedu. Misref go luku de in hospitaal. Mi go luku dem jere tak dem tien in hospitaal. Ze hebben niets gegeten in de hospitaal voor dem tien. Kinderen lagen daar met honger. De Ingi, de Caraïben, de Sakakona nga kasaba brede. Daarna zo we giden kasaba brede, we praten, giden wansano abi kasaba brede. Dus mensen, un gron af unu, ja? Na un gron. Un giden, voor de kabe libi, voor de kabe overleefd. Un bor karabu giden. Na tide de wan fight unu. Ma uno go en krutu, wo go en ayeye fasi, ja? Ukenja, tuka ingi. Isha ingi disi, isha ingi disi, na wo go eneng. Amanta, mensen, goeiedag. Sipa Wansir, Abe Koti. Rigilio Arnhem, love, love, love. Ivan, Olivia, Biswana. Sisa me hoop dat je begrijpt me, ja? Oké, lobu srevi. Mi mana wa arwa kayare. Alphonse Platon. Welkom, welkom, mijn chérie. Mijn chérie, mijn doedoe. Welkom. Dus ja, ze hebben ons gevraagd. De aksunu van Bekoma Kandra. Dus, mi doing. Mama bedede, dus mi urus isa van bede toch Alphonse, abe hati en atranga en mim kombaka we zijn voor Augustus, dus dat we drie kombaka in Palmotuin gaan we zijn, ja, dus sommige disipa maka zijn Engelse afkomst, Engelsen, de pa maka anosana de bedoro na Brachon, daar waren de Saramakaners, a foto dape, die de doro ano Engelse chatting.
No een Engelse no tja de man die zie. De man die zie zijn vrije negers. Ze zijn geen slaven. De man die zie ben varen. Dat we tak ato dat we tralisi. De Saramacanas zijn kadens slaven. Na de wansa mene Brazil ben tek roko na in Frans Guyana. Tapa bergi sa weka mahuri loyota. A bergi dabe mene Brazil na wan juisit be aksi den Caraiban fu de Wayana de Wayana de Oyana e fu den Saramacanas kan ko yeb de roko na in Frans Guyana en be de Frans Guyana ete mek de ko yeb de roko na in Cayenne dan de bo meki go to dat de Saramacanas be kisi wan laisser passer wan passa na a passa dati be stampu de ingi be stamping gimene Brazil dan a so den Saramacanas kon roko jana Frans Guyana dan bakateng dan wan san kon sa dan den Fransman tek de Saramaka disi lek slaven maar niet voor een lange tijd die de wang de Saramacanas voor Maranhão Brazil jere taki wa oorlog ontstaat na Frans Guyana de Fransman de bakra teki den de Saramaka dan de koma kantra nanga de Caraiban dat de kom single hera presi om de single eng de sloto herkuru dus de sloto herkuru luk obigi de single herkuru committee mahuri dry committee Cayenne Moncholi Montabo dat die de om single presi dat de go in say dat de elimineer den bakra me follow you met lobby you taki bunsani merci grand thank you ja dus de Saramacanas waren geen slaven ze waren de vrije negers want de Saramacanas hebben de vredesakkoord getekend die de ingi no de bewan tekening is na me moxie de sanier wat we moeten weg go doen trasani dus de Saramacanas tekenen een vredesakkoord dat pa eerste briefie tweede brief die gestuurd werd door Nederland voor de Indianen de ingi de no bewan sluiten vrede de no bewan noti voor den bakra de no piki den bakra dat pa derde briefie hebben de Saramacanas antwoord gegeven. En akkoord die is niet in Suriname. Dat vinden wij in Kanaki. Ja? We vinden akkoord die in Kanaki. We hebben al een code. Dat we hebben een rollen papieren. Zo ABD. Een rollen papieren. Rol. Hebben rollen. Dit is een vredesakkoord. Dat betekent aan de Fransman. Dus. Dat we kiezen van code. Akkoord. Nou een sanso. De bedring abrudu. De bedring abrudu. Deze waren de Saramacanas. Ja? Een vredesakkoord voor de tranengre minosabi. Met de en a begin stam. Voor zijn gebeurt later. Mine vestig mijn aandacht op dat nou een trabrada edu aroko dati. Dus allemaal op den roko fudu. Want trabrada edu aroko dati eng dati en mekem sani. En mi etak live. Dus de Saramacanas waren geen slaven. Glenn, welkom. Odi na lontu sipam, blessie Suriname, from België. Power, schat, power, Glenn. Jamma, met tak vier Glenn. Jamma, nog gisteren spraken we over jou. Je zei me las me ma. Dus dat me bezorgu fing. Telek tape laatste moment. Ube de, ube taki, ube lafu. Dus nono ano de. Ago rostu en misapta ke hoor bakagimi. Ja? Mensen, ik ga weg. Glenn, Mingwe, en ik ga weer komen. Deze is de eerste. Door verzoek van de velen. Door verzoek van velen van de bevolking. Ben ik even snel gekomen naar voren. Dus, familie. Naar loon toe.
Sosolobi. Sosolobi. OIT 169. Glenn. Power, power, power. Power Glenn. Alphonse Power. Krachti, krachti power. Irene Pouyali. Lita, Willem, welkom, welkom. Lobby, Pamakase Engelse afkomst. De Paramakaners zijn vrije negers. Zij hebben contact gemaakt. Dan denk ik in contact naar de Engelsen. Maar de Engelse tjading. Mijn vader sprak ook. De geslacht de Smadisi. De eerste man zei de ontdek. De Bakra naar Engels. Maar aan het taal dat de betaki. Is dat zo taal de betaki? De betak Sodom. De betak Sodom. De Bakra is leeggevallen. De Bakra taki. Er staat geschreven. De bigisma schrijving. De blanken hebben gezegd. De legi de Ingi. Maar de Ingi besapte ze waren geen Engelsen. De blanken, ze waren de Sodom. De Gomoras, de Sodom. Dat is Sodom. De betak atal voor Sodom. Erik Lisan Piai de Marche. Alisoro was hij. Ja, bij NPK. Dat was het. En bakadati, die de man te capresi voor Alishero, dat ze de doen aan eng. Ze de doen aan Alishero, a groep, a organisatie ne bestamoro. A organisatie ne bestamoro de ma elimineer ding. Voorzichtig fits. Fits. A deze yo taki no moro kona de mamoro. Moet je heel voorzichtig zijn als aan zij doet dat bij. Me kon lobu srefi. No me kon kirun srefi. Me kon golek fa Amerika bego. Mino matak abra tukayana. Amra tukayana. Den brada be dining sa fora den trawang. Dat die de fora den trawang. Dat de go ki den piko. Da fora toch. De fora den srefi mek isi trawang go ki piko. Mensen, ik ga jullie laten, want we moeten weg. Gefeliciteerd met de erkenning. Dankjewel. Goedemorgen, sterkte. Lloyd, Albitro, Silda, Brigitte. Oké, Patrick, oké. Deze mensen had ik al gezien. Groetjes, groetjes. Ivan, iedereen. Olivia, Bigisisa. Melibungwe baka. Unuati bronjare na waarheid. Sabi toch zo lobby. Ja. Megwe baka bella sabayi. Goedemorgen, groetjes uit Bernadorp. Ori, ori. Teresa, Ursula, tante Ursula, Silly Milan. Welkom, welkom. Diane, goedemorgen. Gladys, Lloyd. Tanya, oké. Daar zijn we weer weg. We zingen precies aan Mogwe. Even geduld, hè? Zingen precies, gide mansas donabe. De mansas et chaprak se de abagong. De denk taka gong kadu alasani. Zingen precies, gide. We zingen, hè? Je mag zingen, toch? Mag je een beetje water, alsjeblieft? Ogwe palmo to Eva. Kukuluta. Kukuluta. Hey, Kukuluta.
Sing wan poku sa mi ma, sa mi pipi, mi grandma be singi. Dankjewel hè. Oké. Alphonse. Familie. De man denkt dat de wan hostel aan voeding. Gefeliciteerd, quand même. Man, is dat milop NDP. Je ziet van een bar dentro. Een bar abigi man. Een bar abigi man. Je naar NDP toch? Ja, NDP leider. Ja, bigi NDP you. Milop ala mais habito. Mi mabe de NDP ano dali bimoro. Ma no ita kenki. Tawor NDP. Tawor NDP na mi pada MPS. Dat te de mambe go stem. Ishi mi pada pe na wa tregi man. Dat te elasi na mi mawidi. Na feest. Mi pawini mi malasi na feest. Dat is liefde. Is habito? Wana kwa maraka even dat we gwe. Familie, hartelijk dank dat u kom makandra u arkina stem voor sipam. De rechten van mijn voorouders. 1675 u stemrechten naar Israël. Hier na ja rechten stem 1675. Na rechten voor Jabekibri Heri, Amerika Noordwest Oost, Amerika Zuid. Comité heel Centraal-Amerika. We gaan naar rechten voor de oorspronkelijke bewoners. Comité Ethiopië naar Malgache. Dus Madagaskar naar Ethiopië hebben rechten voor de oorspronkelijke bewoners. En dat meki Rastafari. Be meka Bakra Elisabeth. Ab meka boyge ede bosmisu. Hey, abrakamata bosmisu. Foshi tronkonu. En Rastaman, Rastafari. Na mandat segi den bakra, voor den bakra kabe tron konu. Dat de bedoel ala fasi voor kiraman, maar de be man kiraman. De opwa heel big organisatie, am organisatie dat ding ONU. Na ONU oppo fight tegen de Rastafari, maar de man hoor als statuut. De man taki na de oorspronkelijk wang. En de Caraiben be roko na ala de mandisi. Ala de mandis be de freita paliba. Da bakadati Hayawata oppo. En Nederland gwen een vraga voor Hayawata. En een vraga voor Hayawata je vindt in Nederland en in Zuid-Afrika. Dus stranan shita hey Nederland tek den vraga. Da stranan potwantra vraga. Da ko abaster. Na Nederland kon teka vraga baka. Dat ogo druk afraga, ogo meken gide stranaman, na Nederland hoort afraga en a centrum pot na Guadeloupe. Die den stranaman shi, dat Nederland odu a schrijf dotori bakanangading. Dat zijn ze opgestaan. Dus dat meki je feni a stranan fraga na Guadeloupe, omdat die stranan tron onafhankelijk, dat Nederland doe handelbusiness naar de Frankrijk man, naar de Frankrijk man. Tegen Guadeloupe, maar Guadeloupe behoort Suriname toe. Frans-Guyana behoort Suriname toe. Alasana de Bakra bewan scheiden in 1948, de grenzen, de scheiden, maar je nog scheiden. A je taki, wij zijn één en we moeten liefde leven met elkaar. Sosolobi. Ogwere singwa wo singi tunaware da ogwe ye waka loti ye ka ekto sunati tunaware aha tunaware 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 ha tunaware mata aha mata mata aha mata mata aha mata hey boy I taught you this hell pardon mata
Mata mata, mata mata, mata mata, mata mata. Tunaware, tunaware. Tunaware, tunaware. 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 Papa wil gue, pagoluki kampresi. Familie, nog hartelijk bedankt en tot de volgende keer bij de oorspronkelijke bewoners deel 2. Dat gaat morgen zijn. Boston Ben komt uit Jamaica. Het is Boston. Zo lobby blessie. Gado kibri a ingi yeye en you ati blessie. Dankjewel Alphonse Platon. Lobby, Sasarejo, Power Krachti, Orban Rosita samen zijn wij sterk power. We hebben wat Abu Sref van Oudu, Odi vanuit Amsterdam. En Glenn Lunis Pawana, Power mevrouw King, Samantha Karwa Fudi. So, blessing en grand tangi voor alle de brada sisa, de warrior, de strijders, de militairen en Megunu grand tangi. Familie, Facebook, vrienden, kennissen. Nog hartelijk bedankt. Takukoyere en Arki Astenkfu. Sipam, sipam, sipam. En tot de volgende keer. Morgen zijn we weer bij deel 2. Humphrey Kolom. Sipam, ik hou van jou. Wan biggie brasa voor jou ook, Humphrey. En tot de volgende keer. De Samaka Benkar en Adjako. Ja, Adjako. Ja, is waar, Adjako. Is waar. Soso lobby blessie.